En op een keer stond hij zich te scheren voor de vergadering toen ik thuis kwam om 1 uur of 7 s'avonds. Waar komt toch wel uit? Nou, ik zei, ik ben Willem Hoogloon. Wat had hij dingen? Nou, ik ga een kookhart. Wat gaat toen kookhart Willem Hoogloon? Hoe Christus het in een hastes? Dit verhaal is maar een van de oantinkers die Gerbe Visbeek opdienen initiëren om de Zeedijk bij Marm en om de Zeedijkster Tour heen. Te Gerbe vormen ze genoeg stof voor een heel boek. Maar ik dacht van, goh, wat ik al hier beleefd heb, ik mooi ik zou haast zeggen de gevluchten, maar de dingen die wij beleefd hebben om toch de dik te krijgen op de kop van de landenwinningwerking. Want dat was de bedoeling, daar willen wij de dik lezen hebben. Nou, en we volle meer dingen waar ik echt mijn best verdienen heb. Ik de verschillende campinggasten, waar we nu nog steeds contact mee hebben, dat heb ik net graag missen, want dat was zo mooi. In het boek staat internationaal Nijsek centraal. Iets wat een soort mensen haar nog wel herinneren zullen. De reddingsactie van de meer dan 200 hinders bij Marm krijgt voor het huis van Gerben. Dat de hinders redden winnen door die saus vooral. Rond je bij ons in het loon, je voort huis en wij hadden de hele nacht over niks als dat gepjots van die poorten in het witte loon en die valtjes die dropten om hem mem en die je dus om met hun 220 om ons huis heen rennen. En ik was hier als de shirt gewoon iets stukje lonen is en er rennen dan rond 200 hinders. Ja, het was een bijzondere gebeurtenis in 2006. Echt weer apart. Maar of nou alles in dit boek staat? Nee, dat net weer, want ik ga later dan, omdat je daar weer beginnen te graven in je eigen geschiedenis, denk je van, god, dat hier echt nog wel mooi werd om te zetten, of dat. Maar ja, je moet een keer ophouden en het had rond 280 bladzijden, dus ik denk op een gegeven moment weet wel mooi genoeg geweest.